Mijn naam is Gerard Rudolph en ik speel die rol van rechter Frans Prinsloo in Spoorloos 2. Wel, hij is een beetje van een ongenaakbare mens. Hij is een hoge rechtshof rechter. Hij ondervindt homself in een situatie waar hij die wette van die land moet verdraaien om zijn zoon als het ware te beschermen. Mijn naam is Anor Cotton en ik speel Aram Prinsloo in Spoorloos seizoen 2. Die kijkers gaan verschillende Arams leren kennen. Op school is hij maar uitblinker. Hij is onderhoofse en hij weet hij baie charmant, vol vertrouwen. Baie tegengestelde van mijn oorsprong. Ik heb goed gevind wat in mij opgekomen is, waarmee ik moest gedeeld, wat ik niet eens geweet het, daar is niet. Ik voel ek is niet dezelfde mens als wat ik was in het begin van die skit nie. So die interessante ding is, die story wordt al verteld uit Aram Prinsloo's perspectief uit. So mense, die kijkers gaan samen met Aram Prinsloo op die reis en hulle gaan, soos hy al die informatie kry en alles wat hij uitvindt, gaan die kijkers het ook uitvind. Je weet, so hulle vorm samen met Aram die prankie van sy verlede. Je weet, hij gaan terug naar die klein dorpie toe en hij probeert uitfigure wie hij is en wie hij was. Ek, wat zijn beste vriend speel, probeer hem help om te kan onthou en dan komt het punt achter, sy ding is nie wat het is nie. Die dorp het baie geheime. Christa was een baie interessante rol toe ek haar begin lees het, of toe ek die story begin lees het en hoe sy oorals inpas. Want Christa se karakter, eigenskap is baie dieselfde as myne. Baie lig, baie positief en haar leven is gebaseer om ander te help. En dit is baie na aan wie ek is as mens. So, Yvette is die een wat alles een beetje moeiliker maak aan die begin. But it does pan out dat sy is nie eintlik die oorsaak nie. Mense gebruik haar om weg te steek wat hulle doen, om die waarheid weg te steek. En dan kom sy op jou einde met die waarheid uit. Hy is deel van een groep manne wat uitgelok word sonder dat hulle besef. Hulle het nie boundaries gehad nie. En toe word hulle in 'n ding betrek met skoolmeisies wat 'n deur oopgemaak het. 'N deur wat hulle nie kon toemaak nie. En dit was nogal voor mij als mens, als man, mijzelf, wat ik de dochter, verstaan jij? Dan denk je, joh, dit is gevaarlijk. In Liesel is een vrouw wat ik denk ons allemaal ken. Zij kan ook zelfs ons allemaal zijn buurvrouw wees. Zij is een rijk vrouw. Zij is bang om dit te verliezen. Zij zal eerder toekijken dat haar man goed doen wat haar seer maak. Maar zij zal niet noodwendig opstaan en om aan te vallen, want zij is te bang om te verliezen. En je weet dat is een deel in ons cultuur, wat ons is zo gewoond om wat ons heet te beschermen.